De buren van wethouder Paula Schot van Schouwen-Duiveland zijn de overlast van de verbouwing naast hen spuugzat. Hun eigen pand heeft schade opgelopen, er zijn lekkages, er is asbest gevonden. En in plaats van dat dat opgelost wordt, zijn de buren in een juridische mallenmolen beland. En verder in deze uitzending. Weer tegenslag voor omgekeerde school. En publiekslieveling Impens neemt afscheid. Goedenavond. Na ruim een jaar lang overlast en schade zijn de buren van wethouder Paula Schot van Schouwen-Duiveland het beu. Vandaag eisten ze bij de rechtbank dat de gemeente ingrijpt bij de verbouwing van het pand van de wethouder. Verslaggever Pim van den Bergen, jij was erbij. Ja, ze kwamen niet ver hè, vandaag. Nee, de zaak was bij de zogenoemde civiele rechter. En die zei eigenlijk al na 2 minuten, ik ben hier niet toe bevoegd. En die stuurde de mensen door naar een andere rechter. Ja, dat is een ingewikkelde kwestie. We komen daar zo nog even op terug. Maar eerst even, waarom stapten die buren eigenlijk naar de rechter? Ja, ze willen de gemeente Schouwen-Duiveland dwingen om de situatie die is ontstaan aan hun monumentenpand in Zierikzee, om dat op te lossen. Wethouder Paula Schot heeft samen met haar man een monumentenpand in de binnenstad van Zierikzee, wat verbouwd wordt. Vorig jaar werd de verbouwing stilgelegd omdat er regels waren overtreden. Daarnaast zorgt de verbouwing ook voor schade aan het pand van de buren. Zo is er lekkage en is het dak beschadigd. Een jaar verder is er nog steeds geen oplossing. Schot en haar man reageren volgens de buren niet op verzoeken om de boel te repareren en om de schade te vergoeden. Er gebeurt nu dus niets en ondertussen wordt de toestand van de panden er niet beter op. Ja, en dat is dus waar de buren mee zitten. Maar nu loopt er ook nog een strafrechtelijk onderzoek, een integriteitsonderzoek naar de wethouder. Dat staat hier los van, hè? Min of meer wel. Dat strafrechtelijk onderzoek is naar de overtredingen die tijdens de bouw gebeurd zijn aan dat monumentenpand. Het integriteitsonderzoek is naar het handelen van de wethouder in dit dossier. Door die onderzoeken zit ze trouwens wel al 3 maanden thuis. Ja, en dan gaan we even terug naar die buren. Want vandaag geen rechtszaak, de verkeerde rechter. Ja, wat dan nu? Ja, dit ging dus, zoals ik zei, bij de civiele rechter. Die behandelt normaal zaken tussen burgers. Maar dit ging natuurlijk tussen burgers en een overheid. Dus worden ze doorgestuurd naar de bestuursrechter. En dat gaan ze ook doen. Ze zien het nog wel zitten. Ja, sterker nog, ze hadden hier zelfs rekening mee gehouden. Ze dachten, we worden als een soort pingpongbal tussen de verschillende rechters worden we elke keer op en neer gaan. Als wij nu bij de civiele rechter dit afsluiten, dan moet straks de bestuursrechter een beslissing nemen. En dan kunnen ze verder. Ja. En wat denk jij, in hoeverre lopen zij nou eigenlijk op tegen een muur, omdat het hier om een pand van een wethouder gaat? Ja, de gemeente zal dat gewoon te vuur en te paard bestrijden. En ik heb daar ook vooralsnog geen bewijzen voor gevonden. Maar als we het even loszetten van het feit dat het om een wethouder gaat. Deze mensen zitten al een jaar lang in de rotzooi. Hebben geen enkel uitzicht op dat het opgelost wordt. En dan vind ik, ja, dat is toch wel een hele beschamende situatie. Ja. En Paula Schot zit dus thuis, dat zei je net. Komt zij nog wel terug naar deze kwestie? Ja, kijk, eigenlijk kun je dit afpellen tot 1 vraag. Kun je als wethouder blijven zitten wanneer je als mede-eigenaar verantwoordelijk bent voor wat er aan je huis is gebeurd, voor die overtredingen? Nou, het antwoord op die vraag kan eigenlijk alleen maar beantwoorden door de gemeenteraad, maar eerder nog door Paula Schot zelf. Maar zolang al die rechtszaken lopen en die onderzoeken, blijft het uit die hoek voorlopig nog stil. Wordt vervolgd. Dankjewel, Pim. Er lijkt een vloek te rusten op de nieuwe basisschool in Oost-Soeburg, inmiddels bekend als de omgekeerde school. De leerlingen en docenten van de tweemaster Chameleon moeten nog langer wachten voordat ze in het nieuwe schoolgebouw aan de Jan de Priesterstraat kunnen. Eigenlijk stond de verhuizing voor de zomervakantie gepland. Dat wordt nu komend najaar, want er is meer tijd nodig om aanpassingen aan het gebouw te doen. Dat is de 3e vertraging al. 2 jaar geleden werd de school verkeerd omgebouwd en moest afgebroken worden. Het gebouw stond 180 graden gedraaid ten opzichte van de tekeningen. En daarna ging het weer mis. Toen bleek de school 3 meter te dicht op de straat te staan. Duimen nu maar dat dit de laatste tegenslag is. In heel Nederland staan ze langs de snelweg. De verkeersborden van JKG in Goes, daar staat nu 100 op. Maar dat moet natuurlijk aangepast worden als we straks wellicht weer 130 mogen rijden. Je zou denken dat ze in Goes dan omkomen in het werk, maar dat is niet waar.
Het betekent wel dat ik iets sneller de provincie uit ga rijden. Maar dat betekent vooral dat er heel veel borden weggaan. En Haring hoopt dat die borden naar Goes worden gebracht, zodat hij er alleen maar een nieuwe sticker op hoeft te plakken. Dus dat moet je echt niet weggooien, dat moet je hergebruiken. En ik zou ook hier echt alle wegbeheerders willen oproepen van alsjeblieft doe dat ook. Ga het niet weggooien, dat is misschien leuk voor een 5-pot of zo. Als je het in het oud metaal gooit, maar dat is echt zonde, niet doen. En dus misschien staan er straks gerecyclede borden langs de snelweg. De gemeenteraad van Middelburg steunt het herstel van molen De Hoop in Sint-Laurens. Dat wil niet zeggen dat de soort stomp die er nu staat weer snel een volledige molen is, met wieken en een kap. Maar het is wel een belangrijke stap voor de inwoners die de molen willen herstellen. Rick Impens speelt morgen zijn laatste wedstrijd voor Hoek. De afgelopen 7 jaar was de Belg niet weg te denken uit de Zeeuws-Vlaamse ploeg. Hij kwam als 21-jarige jongen en vertrekt als aanvoerder en de speler die de meeste goals maakte. Zowel de club als Impens vond het mooi geweest. Hij vertrekt naar FC Lebbeke. Vorig weekend nam hij al afscheid van de supporters. Ja, het was een fantastische dag. Ik denk wel rollercoaster van emoties. Want ja, het is toch wel een mooie periode die je afsluit. Maar als ik dan aan het opwarmen was en ik zag de spandoek al en ik zag hoeveel volk er was. En ja, het was fantastisch. Dan kreeg ik het al moeilijk in de opwarming. En als dan het moment kwam, ja, dan kon ik mijn tranen ook niet bedwingen. Die verliest de bal aan Impens, Rick Impens. En die schuift er 2-3 binnen. Wat een cadeautje van Sparta Nijkerk. Aanvoerder Rick Impens pakt het uit. Dit is een fraaie vrije trap van Rick Impens. Hij brengt Hoek terug in de wedstrijd. Hier opnieuw Impens, passeert de keeper en hij schiet de 2-2 binnen. Veel vrijheid nu voor Impens en dan maakt de aanvoerder het keurig af. 2-0 en dan moet de wedstrijd toch wel in de pocket zitten. Ja, bijna 200 duels, bijna 80 doelpunten. Dat zijn mooie cijfers voor een middenvelder, denk ik. Ja. Wat was je mooiste goal? Gewoon mijn mooiste? Ik denk misschien die op ONS Sneek. Ja, waar we de periodetitel vastkregen. Dat was een mooie, met de panna en dan de lop. Heb je bereikt wat je wilde bereiken bij Hoek? Ja, ik heb eigenlijk altijd gezegd dat ik naar tweede divisie wou met Hoek. Dus dat vind ik wel jammer dat ik dat niet heb gehaald. Want het eerste jaar gingen we dan over naar derde divisie. Dan zijn we er wel een paar keer dichtbij geweest, maar het is eigenlijk niet gelukt. Zijn die verwachtingen eigenlijk niet gewoon te hoog voor een club als Hoek? Ik denk dat soms wel lastig is om met hoge verwachtingen om te gaan. Maar ja, dat weet je ook wel als je bij Hoek komt. Een tweede helft al erbij zijn, het is belangrijk. Wat moet er nog meer veranderen hier om die ambitie van de tweede divisie te halen? Qua accommodatie, dat wij toch, als ik kijk naar welke sportparken dat wij nu op bezoek gaan, dat daar toch wel ook iets kan aan veranderen. Maar dat is hier ook een weet van. Misschien een uitbouw van een tweede elftal, een grotere kern. Goeie dribbel, bal naar Rick Impens. En die schuift hem binnen. Het is een soort biljartstoot in de lange hoek. Banani geeft hier de voorzet op Rick Impens, die 0-2 kan maken. Wat voor cijfer zou je je tijd hier geven bij Hoek? Ik denk gevoelsmatig wel een 10 op 10. En, dat is hoog. Ja, qua gevoel dan. En qua prestaties denk ik dat ik toch wel 8 op 10 mag zeggen. Ik denk dat ik hier wel getoond heb wie Rick Impens is en wat ik kan. En ik denk dat veel supporters wel genoten hebben van mijn tijd op het veld en tussen de 4 lijnen. De mosselfeesten aan de Vlasmarkt in Middelburg gaan deze zomer definitief niet door. Volgens de organisatie lukt het niet om het feest te organiseren, omdat de regels en veiligheidsvoorschriften voor evenementen landelijk flink zijn aangescherpt. Het gaat dan vooral om strengere bewaking en toegangscontrole. Dat kost extra geld, wat de organisatie nu niet op kan hoesten. Er wordt alles aan gedaan om volgend jaar weer wel een mosselfeest te organiseren in Middelburg. Veel Zeeuwen zijn tegenwoordig alert op de Aziatische hoornaar. Maar dat betekent in de praktijk dat regelmatig ook de verkeerde wesp wordt doodgemaakt. En daar is de Wespenstichting niet heel blij mee.
Hebben een onderzoek gedaan op waarneming.nl om te zien hoeveel van die insectensoorten die gemeld worden als Aziat geen Aziat zijn. En dat blijkt het schokkende aantal van 40% te zijn. Vangen mag, doden liever niet. Laat eerst een deskundige checken of het echt een Aziatische hoornaar is. Overigens zou je 90% van de Aziatische hoornaars moeten vangen om de populatie in te dammen. En dat is onmogelijk, zegt Mailleu. We halen misschien enkele tientallen procenten nu, maar 90% lukt niet. Dus we zullen er gewoon aan moeten wennen dat ze hier zijn. Laten we daar dan ons best voor doen om te kijken hoe we ermee om moeten gaan. De dag begon mooi met aardig wat zon en het was droog. De bewolking die daarna kwam was een voorbode voor de rest van de dag. Dat was regen, regen, regen. Ook vanavond en vannacht blijft het kletsnat, met af en toe ook onweer. En het blijft zoveel regenen dat het tot wateroverlast kan leiden hier en daar. Pas morgenmiddag wordt het langzaamaan droger. Het wordt 18 graden en misschien, wie weet, verschijnt er ook nog wel een zonnetje in de loop van de dag. Op onze sociale mediakanalen vind je nog een verhaal over Domburg. Daar is reuring in verband met een toiletgebouw. Hoe dat zit, zie je op Facebook, Instagram en TikTok. En dan nog even over morgen. Het is festivaltijd en dus gaan we daar zoveel mogelijk naartoe als Omroep Zeeland. En je kunt morgen tussen 1 en 5 uur 's middags meekijken bij zowel Klompop als Festival aan Zee in onze Visual Radio uitzending. En dan kun je gelijk om 6 uur door naar de nieuwe Zeeland Nu op televisie. Graag tot dan. Goed weekend.